daar zijn we weer. Ja, dit is de tweede vlog van Zeeuws Rikkie en Heidi. Je been door de ogen van Zeeuws Rikkie en Heidi. Ja, wat gaan we nu doen? We gaan even naar de winkel toe. Dus kunnen jullie lekker meekijken. Dus tot zo bij de winkel. Doei! Zo, daar zijn we dan. Kijk, daar loopt Heidi. Kijk. Hoi schat. Hoi. Nou, waar zijn we? Kijk met me mee. Entrada Supermarket Americano. Dit is Massie en Mas. Die gaan het meeste winkelen. Jullie gaan hier zo de lift in. Nou, ik ga hier even het trapje op omdat ik aan het filmen ben. Dus kijk, kleine daar en hier zo Zora. Daar gaan we hoor. Naar boven, trapje op. Zo. Kijk, naar boven. Het is allemaal een stukje anders dan in Nederland, zoals je zullen zien. Altijd een koffieapparaatje door ons ook in Nederland. Schuifdeurtjes. Nee, dit is de Massie Mas. Gezellig hè. Het is een van onze favoriete winkels waar we komen. Dus we komen er echt heel erg graag. We komen zo direct weer terug. Tot zo! Zo, kijk. Kijk dan, dat is groente en fruit. Dat is al. Het zit er lekker allemaal. Kijk. Prijzen. Kilootje. 2 kilo, 1 kilo. Ook een kilootje. Mooi hè? Zo lopen we dan langs zo. Grappig hè. Nou, wat ze hier ook hebben met feestdagen. Vind ik wel leuk om even te laten zien. Het zijn hier zo allemaal kastanjes, tamme kastanjes. Datiles, dadels, walnoten, hazelnoten en eigenlijk van alles. Het ziet er echt goed uit jongens. Het is echt zalig. Kijk, kastanjes, van alles en nog wat. Ook datte walnutscake. Kijk. Dat is heel apart. Wat ze hier ongelooflijk veel eten is chocola. Het is echt een gek huis, allerlei verschillende soorten. Heel veel chocola en hoe heet dat, dat spul, ja, toeberon zeggen ze hier zo. En, ja. Kijk. Grappig hè. Zo. Uiteraard hebben we hier ook een vriesvakje met taart. Dan heb je wel hier zo veel in koeling moeten houden. Het is natuurlijk 21 graden vandaag. En dat op wat is het, 9 december. Dat zie je ook even, dat is zelf scheppen. Dat zie je heel veel. Ik weet niet, het zijn een soort snoepjes en koekjes en alles. Maar ook met chocola en marsepein. Ja, zeg het maar, marsepein. Lekkere marsepein. Hier zou je, kijk, daar is hij nu helemaal gek van. Hè? Kijk, oh, daar is ze zo gek van. Hè? Kijk, prachtig hè mensen. En die cake, hè, daar zit, maar daar zit alcohol in hè? Nee, dat is traditioneel hier voor de kerst hè. Ja. Fruitcake van Amerika. Nou. Zora staat weer bij de salami. En bij de... Ja. Chorizo. Hoe heet dat? En hoe smaakt dat? Vies! En hoeveel olijven dan? Olijven. Wacht, misschien lust zij die... Lust jij olijven? Nee. Nee, hè? Het is vies, hè? Lust jij olijven? Ja. Nou ja, mensen, gekkigheid. Dus, dat is mijn kinderen, hè? Kijk, het schoonmaakvak. Dat weten ze hier wel, hè? Ze hebben hier ook wel Nederlandse dingen die ze hier hebben. Dus, daarom gaan we hier vaak naartoe. Omdat je best wel de dingetjes tegenkomt. Ook in België, kijk. Kennen jullie ook in België, hè? Tenminste, Limpio. Dus, hé, Martien! Limpio, hè, noemen ze dat, hè? Kijk, zo'n zakje. Ach, ze moet weer wat hebben. Ik loop gewoon achter de billetjes uit. Vind ik niet erg, hoor, achter die billen aan te lopen. Kijk, daar gaan we dan, daar gaan we dan. Ah, je schoonmaken voor het wassen. Ja, ze moet wassen. Dat hoort er ook weer bij, hè, lieverds? Dus, ik hoop dat ik een beetje stil kan houden. Beter dan gisteren, vorige keer. Hoor. Best lastig. Ja. Vanavond gaan we macaroni eten. Ze mogen gehakt hebben. Je ziet, het is hier allemaal wat lichter van kleur. Er is niet zoveel kleurstof aan toegevoegd dan in Nederland. In Nederland en in België is het echt knalrood, dat vlees. Zoals dat bijvoorbeeld. Ja, dat is dan Argentijns. Maar gewoon Spaans gehakt en zo hier. Dus ja, moet ik zeggen, heel goed doen. De Cado de Vacuno. Die moeten we hebben. Nou, wat kost dat?
90 voor een kilo. Het is nog geen kilo. Makkelijk, hè? En dat is dan wel zin gluten, maar dat maakt helemaal niks uit. Daar proeft je niks van. Ik weet niet wat gluten zijn. Ik heb ze nog nooit geproefd, nog nooit gegeten en ik heb ze nog nooit gezien. Dus ja, dit is speciaal voor het vrouwenvak. Hè. Het vrouwenvak, hè. Dan proberen wij altijd als man van weg te komen. Hè. Van die dingen. Nou, daarnaast, dat snap je niet, hè. De vrouw en de hond worden samengevoegd. Gek. Kijk, scheidzakjes, dat moet wel. Hier moet je echt met poepzakjes werken. Dus, maar ook het voer en alles, joh. Het is allemaal spotgoedkoop. Gekkenhuis. Ik weet niet wat het kost in Nederland. Kijk, deze kennen jullie wel. De hondenliefhebbers. Dat is de Adult Delicious. Dat is een pak van, kijk, 3 kilo. En dat kost €7,45 of €6,35. Ligt aan welke je pakt. Heb je wondjes, ben je gewond, ga je hier zo naartoe. Allemaal niet zo'n probleem. Dus, maar fijn. We lopen gewoon lekker weer door. Dat zijn speelgoeddingetjes, hè. Voor kleinigheidjes, hè, ja. Ja, dat zit hier ook allemaal, hè. Het is allemaal promotie voor €3. Speeltjes. Ga je hier naar de chino, ben je nog minder kwijt, want die is echt belachelijk. Goedkoop. Die had ik al, schat. Je lacht er al in. He. Leuk, hè. We denken altijd aan hetzelfde, hè. Dus kijk. Ja, en toeristen, jongens, hebben ze hier. Toeristen. Poeh. Hartstikke veel. Dus, even kijken, hoor. Moeten we hier nog in het vak nog wezen? De cookies. Ja, ja, ik kom eraan. Ze worden weer te roepen natuurlijk. Ik moet weer naar de toe komen. Wat zie je dan? Ah, het leger, ja. Waar papa een hekel aan heeft. Ja, sorry voor de kapiteins en de majoors en de soldaten. Ik heb een hekel aan het leger. Ik ben anti-leger. Oorlog hebben we al genoeg. Ik heb liefde in de wereld. Dus ik zeg altijd, geef liefde aan elkaar. Knuffel elkaar. En als je ruzie hebt, joh, knuffel nog een keer met elkaar. Dan komt het vanzelf goed. Nou, we gaan weer verder kijken. Kom, meisjes. We gaan even laten zien wat er hier in de etalage ligt voor de fans, hè. Kom. Kijk. Kippetjes. De koppen zitten er nog aan, hè. Dat hoort hier zo. En de poot met de nagel. Ja, dus, kijk, de koppen zitten nog aan, hè. Kijk. Hoe vind je nou? De kop zit er nog aan. Kijk. Kon je kijken naar... Leuk, hè? Ja, maar... Hier. Kijk hier. Kijk hier. Conejo. Oftewel konijn. Hele konijntjes. Geweldig is dat, je. Zie, zie. Lekker een prijs. Kijk, en een vlees, jongen, 7,90 euro. Ah, hier wel lekker vlees. Oeh, en het allerlekkerste wat ze hier voor mij dan. Dat is gewoon lekker een lapje, zo'n plakje. Mooi, zo lekker, jongens. Nee, is niet veel, ik weet het. Oh, wat is zo lekker, is een hart. Hoe vindt u dit dan? Prachtig, hè? En voor de Belgen, brochets, die hebben ze hier ook. Je ziet het, hè? Ja, ja. Esta Hollanda, hey. Yo Belgica. Hij is de Pormi fans de Hollandica Belgica, mi Qatar. Kijk, dat is een slager, mensen. Hola. En daar nog één. Hola. Si. Ah. Bien. Dan gaan we even van mijn favoriete afdelingen, hè. Kijk, hè. Vlees, hè. Zalig, jongens. Kijk, en dit al, hè. Daar staat natuurlijk Spanje bekend om. Onze gamon. Maar je hebt een hele veel kopen. 2,99. Dus dan kom je op ongeveer een tientje de kilo. Nee, 9,95. Dat is wel hele duur. Dan valt het hier nog best mee. Maar ik heb er al gezien. Van €100 per stuk. Maar fijn. De eitjes. Ah. Ze hebben eten vanavond macaroni. Olijven. Ah, daar hebben we de olijven. Nou, vertel eens. Nog een keer of je ze lekker vindt. Ah, dit vind ik wel lekker. Wat voor gezicht trek je daarbij? Wat voor trek je? Wat? Zo ja. Dit vind ik wel lekker. Ja, hey, je bent toch niet zwanger? Hey, ik vind 3 dochters genoeg, hoor. Geen 4, hè? Dat snappen jullie ook wel, hè, mensen? Maar ik hou ook van. Ah, fijn. Wat ze hier heel veel hebben, is ook alles met erwten, boontjes. Ja. Bonen. Heel veel zwarte bonen, bruine bonen, witte bonen. Nou, in eten is vooral veel bonen. Dus heel veel bonen. Geen snijbonen, geen tuinbonen, maar gewoon andere boontjes. Dus had jij de macaroni al?
Ah, die had ze ook al. God, zie je, het gaat snel vandaag, jongens. Fijn. Moeten we weer een vakje verder, Zeetje? Kijk, het is Heidi en ik, hè. Wij eten graag soep tussen de middag. Ik ook. Of noedeltjes, vinden we ook altijd wel lekker. Maar soep is altijd... Ja, maar ik zit er. Maar de noedels, ja, maar dan moet je... Vanavond. Kijk, hier is van... Ja, vegetarisch, dat hou ik helemaal niet van. Nee. Tom Yum, dat denk ik een beetje aan Jap Yum. Dat is ook niks voor mij, mensen. Kijk, plaats van Jap Yum, Tom Yum. Het zal waarschijnlijk de broer zijn van Jap Yum, hè. Dat snappen jullie, hè. Jullie ook. Kip. Chicken mushroom. Kip. Ik denk dat hij mee voor jou is. Chicken mushroom. Nee, pollo frango. Dat is ook wel lekker. Deze. Die is wel lekker. Ja, twee stuks. Hoppa. Nou, ik zei het, we gaan naar de winkel even krijgen. We gaan een filmpje over. De vlog gaat over een film. Hè. Dan weet je waar wij altijd om boodschappen gaan. Het duurt wat langer dan dat jullie vandaag zien. Maar ja, goed, als ik daarop moet gaan letten, het is een beetje erg veel tijd hier gaan zitten. Oh ja, dat moeten we ook nog hebben. Hè. Wij bakken natuurlijk alles in de olie hier zo. En dat hier zo kennis niet echt, echt boter. Dus ik pak hier altijd de fles. Ja, die heb ik echt nodig. En dat is voor de frietjes te bakken. Dan gaan we door. Ja, we hebben nog veel en veel meer. Dan komen we bij de drank. De drank. Mijn blikjes. Ik drink het liefst, hè. Energy. Eiers. Ah. Nog niet genoeg aan mij eitjes, schat. Nee, joh, gekkerheid. Kijk, eitjes. 1,29 euro voor 12 eieren. Nou, moeten we energy hebben, hè? Zeker. Hoeveel? Ah, wacht maar. Mag het zelf kiezen. Ja, dat moeten ze nooit zeggen tegen mij, hè. Dan is het gewoon vol aaien. Ja, ik zal even meekijken. Die ook al is schat. Ja, contact. Zie. Hé, kop is daar gewoon een fles, hè? Ja, dat heb ik hier, hè. Een fles ook veel. Maar ze kennen hier bijvoorbeeld geen kassen, hè, mensen. Kassen, dat is uit de boze, dat kennen ze hier niet. Jawel, hè. Dan krijg je een beetje dit soort dingen krijg je dan. Dat is Vimto Visie. En dat is zoet, dat wil je niet weten. Dus ja, dat mis ik wel. Kassus. Dus meestal als jullie naar Mediedorp komen, neem even twee flessen kassus mee, hè. Nou, wat we iedere dag bijna eten, tussen de middag, is dit. Hoe heet dat? Tonijn. Tonijn en in het Spaans? Atoen. Atoen. Vind je ook zo lekker, hè, atoen, hè, jij, hè? Zo. Ja, dat is allemaal vis en natuurlijk heel veel patésoorten. Maar dat is oh, zo lekker, mensen. Dit is allemaal lekker. Ja, dit zijn ook allemaal lekkere dingen. Hè? Oeps, daar ging bijna de camera. Camera is shaking. Nee, dat heb je hier heel veel. Hoe heten ze? Dit is balletjes. Heel veel. Dit is dus de bonnenschotels. Ja, dit is heel veel wat ze hier in Spanje eten. Uiteraard cola. Hè? Cola. Moet je pakken cola, schat? Moet je geen cola? Nee, geen cola? Ik ook niet. Anders neem je gewoon een klein pakje mee van 6. Ja, die zijn nieuw, hè? Die kenden we nog niet, hè? Hey. Apart, hè? Kijk. Apart pakje. 250 milliliter. In plaats van, wat is het, 33. Ja. Dus zijn iets kleinere blikjes, dat is wel grappig. Ze zijn ook iets goedkoper, maar je merkt niet dat er echt minder in zit. Heel soorten water. Waar je mee te maken hebt hier in Spanje, is dat je niet overal alle water uit de kraan kan drinken. Dus vandaar, heel veel water. Nou, ik hoop dat jullie het leuk vonden, mensen. Ik zal nog één stukje laten zien, want dat eten we ook verschrikkelijk veel hier zo. Dus het laatste wat ik aan jullie ga laten zien. Dat is dit, heel veel ijs. Heel veel chocolade. Ja, heel veel chocolade. Maar wel hele lekkere dingen ook. En dat loopt maar door, Heel veel vis, verschrikkelijk veel. Dus... Want dat is het laatste stuk wat ik al laat zien. Eén momentje. En dan komt hij, hè. En daarmee ga ik afscheid nemen. De vis. Er wordt hier al heel veel gegeten. En de gekste. Hier heb je visjes, hè. Mensen, zeg maar doei. Doei. Zeg maar doei. Ja, doei. Tot de volgende. En